Het carillon in het Stadhuis speelt, zoals burgemeester Vert Kronen van die houdt om 10 uur begint maar de presentatie van de officiële uitslag. Hartelijk welkom allemaal. Dit is een gecombineerde zitting van het... Wat volgt is een lijst van officiële handelingen, als de opsomming van het tal stemmen, de tekening van het procesverbaal en de bekendmaking van de zitten. CDA 9, PvdA 7, VVD 5... En voor Wiebe Olijnsma, die 24 jaar op het Haat-stembureau zit, heeft er een attentie. De 84-jarige Nestor is min te spreken hoe de lege opkomst. Ik denk dat elke dus eigenlijk gebruik maakt van de ruchten die ze dus gekregen hebben en door mij in het hele leven en stem overal. Echt nijzen doet het net meer, maar toch is er alle reden om deze officiële bekendmaking in ere te houden. Het wezen van democratie is dat je ook alles openbaar doet. Dus ook het tellen van de stemmen in de stembureaus op woensdagavond gebeurt ook in het openbaar. Mag iedereen kijken. Want we moeten niks in de achterkamertjes hebben. Alles moet transparant en openbaar zijn. Gelukkig is er nog Friso Douwstra, campagneleider bij de Statenverkiezingen voor het CDA en ik fractievoorzitter van die partij in de gemeente Ljouwert. Hij het verste laatste nijs hoe de formatie van het nieuwe college van deputaire steden onder leiding van CDA-prominent Geert Benedictus. Nevens mij gaat hij nou in gesprek met alle partijen in de steden. En dat is net aan een campagneleider, dus daar blijf ik helemaal uit. En ga gewoon weer in deze zaal als fractievoorzitter van het CDA in Ljouwert aan de gang.